Deze keer een filmpje over het meer nadruk geven op lippen. En we gaan beginnen om eerst eens 100% in te zoomen. Op die manier kun je beter zien wat we aan het doen zijn. Nou, we gaan de laag dupliceren. En dat doen we door op ctrl-j te drukken. En deze noemen we scherper. Wees je moet een naam hebben. En we gaan boven bij filter naar overig hoog doorlaat. Goed. Nu moet je een waarde kiezen. En die waarde kan ik jou niet aangeven. Als je te hoog kiest... Dan krijg je zoiets en dit wordt er niet fraaier op. En als je te laag kiest, dan gebeurt er eigenlijk niks. Nou, ik kies voor een waarde van 1,9. En je klikt op OK. Je ziet nu wel een klein beetje tekening, maar je ziet eigenlijk ook een hoop grijs. Zeker als je weer uitzoomt, zie je dat het eigenlijk gewoon één grote grijze massa is. Nou, ik ga weer terug naar 100%. En nu gaan we dit zichtbaar maken door al het grijze weer transparant te maken. En dat doen we hierboven door van normaal bedekken aan te klikken. En dan zie je in één keer dat het weer zichtbaar is. Nou, zet ik deze laag uit. Dan zie je goed wat het verschil is geweest. Alleen gebeurt dit in heel je foto. Als ik nou bijvoorbeeld naar de ogen ga. En ik zet nu de laag uit. Dan zie je dat het ook daar effect heeft. Nou, dat is niet de bedoeling, dat willen we alleen in de lippen. Daarom gaan we een laagmasker maken waarmee we deze laag alleen op de lippen zichtbaar maken. En dat doen we door de Alt ingedrukt te houden en op het icoontje het zwarte bolletje in het witte vlakje wat laagmaskers zijn. Klikken en er komt een laagmasker bij, en dat is meteen gevuld met zwart. Klik je de Alt niet aan van tevoren, dan krijg je een wit laagmasker, en dan zou je het met Ctrl I nog zwart kunnen maken. Nu gaan we gewoon heel simpel met een witte kwast verven over de lippen, en je ziet dat het effect daar terugkomt. Tijd voor de volgende stap, en dat is een klein beetje meer kleur. Ik pak een aanpassingsfilter, curve en het enige wat ik doe, ik zet ook die op bedekken. En je ziet dat het weer effect heeft op de hele foto. Dus ook hier moet een laagmasker op. En om nou te voorkomen dat je twee keer moet tekenen, hou ik wederom de alt ingedrukt en sleep ik het laagmasker van scherper naar die nieuwe curve. En je ziet dat alleen het laagmasker daar wordt toegepast. Nou goed, je ziet dat er qua kleur meteen iets verandert in de foto. Dit effect, dit kun je mooi vinden of niet en je zou hem van bedekken ook nog op zwak licht kunnen zetten. Dan wordt het iets minder. Je zou hem ook op normaal kunnen laten staan. En bijvoorbeeld de curve iets aan kunnen passen. En ik vind dit toch wel in dit geval het vrijste effect hebben. Het is een kwestie van smaak natuurlijk. Goed, nu moet er nog een klein beetje lipgloss overheen. En dat is heel simpel. Ik maak gewoon een nieuwe laag aan. En ik pak de witte kwast. En ik ga gewoon verven. Maakt even niet zozeer uit of je er nou overheen gaat of niet. Maar het gaat om het effect. We dadelijk wel weer oplossen. Goed, dit is natuurlijk geen gezicht. Nou, je dubbelklikt op de laag, niet op de tekst, maar op ergens anders in de laag, en dan krijg je het laagstijlenmenu voor je. Nou, hier heb je wat verschillende opties in en het gaat even hier over de onderste balk, onderliggende laag. Je gaat nu bepalen wanneer het wit effect gaat hebben aan de hand van de onderliggende lagen, en dat doen we door hier het zwart naar rechts te slepen. Nou, je ziet wat er gebeurt. Op zich heeft het effect maar het is nog niet het goede. Als je Alt ingedrukt houdt, dan kun je dit kleine pijltje kun je opsplitsen. En dan gaat het iets geleidelijker. En eventueel kun je de tweede nog bijslepen. En dan heb je iets meer controle over. Nou, je ziet aan de bovenlip en aan de linkeronderkant dat het effect net te veel is. Dus ook hier maak ik een laag masker. En zet ik met een zwarte brush gewoon even uit waar ik het niet wil zien. En er zit een heel klein beetje meer gloss overheen. Nou, deze drie ga ik mooi groeperen in een laag door ze allemaal samen te selecteren en op Ctrl-G te drukken. En je ziet het effect. Vind je nou bijvoorbeeld dat de lippen nog net iets te rood zijn, dan kun je makkelijk de dekking terugschuiven. En zo simpel is het: het krijgt gewoon meer presence.